Rilana van Oosterbrugge, vrijwilliger en secretaris van het Visserijmuseum. Vandaag zijn er speciale dingen te doen. Kunt u daar iets over vertellen? Ja, het is vandaag een winterfair in het museum. Vanaf 10 tot 5 zijn hier allerlei activiteiten binnen en buiten het museum. In het museum zijn diverse kraampjes, zijn diverse demonstraties. Is er een visproeverij. En met een gids gaat u ook nog naar buiten, waar rondom de haven allerlei uitleg wordt gegeven. En je kan de KNRM-boot bezoeken. Ja, wat voor vis hebt u hier allemaal? Ik heb gerookte poon, gerookte zalm, gebakken tongfilet, gebakken kibbeling van kabeljauw. En hier hebben we gebakken wijting. En omdat het goedkoop is, hebben we er natuurlijk veel van. Dan hebben we nog een tomaatcrevet, gevuld met Hollandse garnaal en Hollandse nieuwe, met een uitje. Een knopje erin om de zekerheid. Nou, wat u hier aan uw linkerhand ziet, is dus de jachthaven. Daar is een clubhuis bij, maar dat is geen clubhuis meer, dat is gewoon een restaurant geworden. Daarachter die grote appartementen, dat zijn, wij noemen dat de Apenrots. Dat is Scaldia, Brescia en Flandria, is de namen. Die zijn dus gebouwd en we hebben natuurlijk een prachtig uitzicht op de Westerschelde. En dit is de rivier, de Westerschelde, die naar Antwerpen toe loopt. Hier is de grote vaart. Kom hier binnen onder Vlissingen. Die wisselen daar van een buitenloods naar een binnenloods. Dus de schepen worden buitenop, op de banken worden die voorzien van een buitenloods. En die wisselt hier en die krijgt er een binnenloods op die mee naar Antwerpen gaat. Of het kanaal van Terneuzen naar Gent. Dat moet ook. Dus alle schepen hebben een loods aan boord. Nee. Nou, u ziet daar de vis. Dat is onze Bresco. We hebben die, dus een paar jaar geleden hebben we die gekregen. Die stond hier, op de hoek hier. En die werd met een kraantje het water in gedaan. En met een afstandsbediening konden we die rond laten varen hier. Maar dat is van heel korte tijd geweest en alles ging kapot. Nou ik hier toch sta, kan ik u, als u zich omdraait. We hebben een Brechtels hier, een schilder. En die heeft dat dus in 3 maanden geschilderd. De broden en de vissen. En dat heeft hij gedaan in een bakje van een glazenwasser. Dit is op golfplaat geschilderd. In 3 maanden. En dat zijn waarom in 3 maanden. In de winter was de verf te hard. In de zomer is het is een graansilo. Dan kwam er allemaal stof in zijn verf. Dus hij heeft dat gedaan in maart, mei, juni. En het is er nu ongeveer een jaar of 16 staat het er. Maar aangezien dat allemaal afgebroken wordt, zijn ze toch proberen om dat een andere bestemming te geven. Maar het is enorm groot. En wij hadden, de katholieke kerk had hier de pastoor Giliet. En pastoor Giliet die deed erg veel met houtsnijwerk. En we krijgen daar een stuk, kan u van hem zien. Er is een klein katholiek kerkje hier, dat is te bezichtigen, de Barbara-kerk. En daar kan u meer werk van hem zien. Oh, maar er wordt regelmatig veel verkocht hier hoor. Ja. Ik haal er ook mijn. Als u uw kreeft bestelt, dan kookt u hem en dan kan u hem een uur later ophalen. Zo. Hoi Cor! Hoi! Ja, dat is een leven apart hè? Ja. Hier ziet u een gedenkteken voor degenen die allemaal verdronken zijn. Het is een monument. U zal straks, als u in het museum loopt, ziet u een herinneringsplak aan de kant van de namen van de mensen die verdronken zijn. En hier worden regelmatig verse bloemen gelegd. En
als eerbetoon. Maar dan zijn hier toch regelmatig hele bemanningen verdronken hoor. Kijk, daar hebben we onze reddingsboot, de Zeemanshoop. Hier kunnen ze uit water. Dit is een vaste kraan die draait. En de grote kraan staat ginds en die rijdt langs het water en dan gaan de beugels er rond en dan hijsen ze de boten eruit. Maar die kunnen hele zware schepen tellen hoor. Want de reddingsboot kan er ook zo uit. Dat is nog niet zo zwaar. Het polyester is op zich natuurlijk niet zwaar. Maar de loodsboten van de Vlissingen die worden hier ook schoongemaakt. Dan komen ze eruit en er wordt onder waterschip schoongemaakt met een hoge drukspuit. En dan gaat er een antifouling op en dan gaan ze weer erin. Als u nou dit schip ziet, dat is bijna leeg binnen. Die bemanning die slapen in hangmatten. En de voeding bestaat uit allemaal droogvoer wat ze met warm water mengen. Ze krijgen dus wel een eten. En die varen dus zo'n race mee. Hè? Er zit zo'n 15 tot 17 man bemanning op. Ja. Ik heb zelf gezeild en wij zijn altijd, zeezeilen is onder een koude douche staan en briefjes van 1000 verscheuren. Die zeilen zijn heel duur op die schepen. Mijn zoon heeft hiermee gezeild. Die heeft hiermee gezeild. Dus ik weet, vandaar dat ik al die inhoud weet dat er niks in zit. Deze boot, de reddingboot Zeemanshoop, is het grootste type. Zo liggen er 10 langs de Nederlandse kust gestationeerd. En de meest zuidelijke, dat is deze dan, is in Breskens. De Zeemanshoop, zoals ook veel andere boten, is geschonken. Veel boten worden geschonken. Destijds, hij is gebouwd in 2000, kostte die zo'n €1,5 miljoen rond die koers. De naam Zeemanshoop is wel leuk om te vertellen. Dat was de reddingboot van Scheveningen gedurende de oorlogsjaren. Studenten hebben die reddingboot gekaapt in Scheveningen en die hebben daar Joodse families zijn daarmee gevlucht naar Engeland en hebben daarmee het leven van eigenlijk die Joodse families gered. Een van die Joodse families was de familie Belifante. Jaren later hebben die dus als teruggift hebben die dus deze boot geschonken. Met dan weer, hij moest weer de naam Zeemanshoop hebben. Dus zodoende is hier reddingboot Zeemanshoop op reddingsstation Breskens. De boot is volledig aluminium. Dus zowel het stuurhuis als de boot zelf. En heeft een gereddingcapaciteit voor 120 personen. Dan zitten ze niet meer, dat zult u wel snappen, maar dan staan ze in feite rondom. Nou, achter u ziet u een drenkelingenklep. Deze klep kan hydraulisch op het water zakken, waardoor wij mensen op het waterniveau uit het water kunnen halen. Dat kunnen we veilig doen. Waarom? De boot heeft geen schroeven, maar die heeft waterjets. Ik zeg wel eens, het is eigenlijk een grote jetski. Hij zuigt dus het water onderlangs het schip aan en spuit dat aan de achterkant er terug uit. Dus we hebben geen draaiende onderdelen aan de achterkant. Dat maakt hem ook zeer wendbaar, omdat door kleppen voor die waterstromen te doen, kun je de ene vooruit en de andere achteruit zetten zonder ook maar gas terug te nemen. Dus hij kan eigenlijk rond zijn eigen as tollen als het mogelijk is. De boot, ondanks dat hij aluminium is, weegt alsnog zo'n bijna 30 ton. En heeft 6000 liter brandstof aan boord. Er zitten 2 motoren in van elk 1000 pk. En op volle kracht verbruikt hij zo 350 à 400 liter per uur. Maar doordat we eigenlijk zoveel meenemen, hebben we eigenlijk nog altijd een actieradius van 16 uur varen. Dat kan niet halen. Dit is ook een type dat in alle weersomstandigheden weggaat. Dus die ook met windkracht 11 of 12 zullen wij eruit moeten. Ja. Dus ondanks een 30 ton, maar door die kracht halen we toch een ruime 30 knopen per uur. Wat eigenlijk een 60 km per uur is op het water. En dat is eigenlijk toch vrij snel. Ja. Doordat de motoren en de brandstof onderin zitten en we natuurlijk een groot stuurhuis hebben, is de boot ook zelfrichtend. Dat betekent, mocht hij in een storm over de kop gaan, draait hij vanzelf automatisch terug recht. Nou, ik had het al over de motoren. Nou, die verlichting staat aan, zie ik.
Dit is een van de machinekamers. Zo zien ze er beide uit. Het witte blok wat onderin zit, dat is een van de motoren. En dat zijn 12 cilinders MAN's en die leveren 1000 pk. En die drijft dus de aandrijfstang aan naar de jets. Wat bent u nu aan het doen? Nou ben ik op een knopje aan het gaan, want ik heb het eind van mijn naald bereikt. Dus ik moet nu een nieuwe naald eraan zetten. Maar wat ik normaal aan het doen ben, dat is tassen aan het maken. Ik maak eerst een handvat, dan breek ik er een stukje aan. En vervolgens op de hoek daar zie je de volledige tassen. En de tas zelf, is dat een soort visnet? Dat is op model van een visnet, ja. Het is dezelfde knoop, alleen vroeger bereidde men gewoon een vierkant lapje en dan ging na afloop ging dat de prullenmand in. En nu heeft het de functie als boodschappentas. Naar een oude plastic tasje. Hippapier. Kan ik zalm even worden? Jan, Puk en we komen uit Eindhoven. En waarom komen jullie hier naar het museum? Omdat we hier op vakantie zijn en ik vind het heel leuk. Ik hou van de zee. En wat vinden jullie van het museum? Mooi, leuk en gezellig. Wat vind je het leukste eraan? De uilen en de vogels. Mevrouw Vermu, u bent een van de vele bezoekers van het Visserijmuseum. Wat vindt u van het museum en de activiteiten hier? Ja, het is vandaag natuurlijk de winterfair van het Visserijmuseum. Dat is een jaarlijks terugkerend evenement. En ik ben 2 jaar geleden ben ik hier ook geweest. En ja, ik vind het altijd bewonderenswaardig hoeveel vrijwilligers er op de been zijn om die winterfair weer handen en voeten te geven, allerlei activiteiten te organiseren. Het is een heel divers museum. Het staat een teken van de visserij, heel logisch in Breskes. Maar er is zoveel meer ook te zien. Je kunt hier ook proeverijen doen. Daar heb ik net zelf ook wat mogen van genieten. Allerlei vissen, maar er zijn ook tentoonstellingen met fossielen, met vogels. Nou, er is eigenlijk van alles te doen. Er zijn kantklossers, heel veel activiteiten. En je ziet dus ook dat heel veel toeristen er gebruik van maken om vandaag een kijkje te komen nemen in het Visserijmuseum. En als burgemeester van de gemeente Sluis ben ik trots op al die vrijwilligers die dit elk jaar maar weer op een fantastische manier tot stand brengen. Wat vindt u van de sfeer hier? Heel gemoedelijk, heel informeel. Nou, je kunt met iedereen een praatje maken. Ik heb net ook even, toen ik binnenkwam, gevraagd van hoeveel bezoekers zijn er nu geweest vandaag. 120 hoorde ik, dat is best veel. Dat is heel mooi om te horen, want ja, je moet het altijd maar afwachten natuurlijk. Het museum kun je openstellen met een speciaal tintje, de winterfair. Maar het is altijd maar afwachten, komen mensen ook. En dan is het heel mooi dat er zoveel belangstelling is. Ja. Weet u iets van de toekomst van het Visserijmuseum?
Ja, ik weet dat natuurlijk de gemeente Sluis bezig is met de ontwikkeling van een nieuw museum op een andere plek. Het maakt onderdeel uit van het totale plan voor de vernieuwing van onder andere appartementencomplexen en alles daarbij. En ja, daar hebben we net ook even over gehad met een aantal mensen, ook met de voorzitter nog even, van goh, wat is nu de planning ongeveer? En ja, ik denk dat dat heel mooi gaat worden op een schitterende plek in Breskens, waar het ook hoort. Wat is het leukste aan de reddingsboot? De toeter. Ja, dat is wel grappig. Toeter. Ja, druk maar eens op die groene knop. Oh. Die doet het nog.